Welkom Schorpioenetje, het is de tweede week van oktober, de week begin vanaf de 11 tot en met 17 oktober. Sommigen van jullie beschermt jezelf op de workfloor, beschermt jezelf van je coworkers en collega's. Some of jullie staan stevig in je schoenen over some sort of a transition that come up. Sommige van jullie hebben je werknemers, of je werknemers hebben een groot rechtszaak gecreëerd. En nu je zit deze situatie op te lossen. Goed nieuws komt op dinsdag. Positive news, dat is goed. Zorgen voor oude Schorpioenetje woman. Mensen recognize dat oude Schorpioenetje woman samen met zijn kinderen hebben iets gedaan dat was niet door de boek. A corporation institution, zoals jullie Scorpion, zakelijke mensen hebben some sort of a problemen met invoer of export van je goederen. Dat komt best wel op. Dan zien wij op vrijdag dat sommige van jullie succesvol overkomen. Een advocaat dat had heel veel geheim. Deze advocaat had forfeit en creëer en had een heleboel geheim gehouden. En de mensen recognizen wat een advocaat heeft gedaan. Verdriet over achter te komen hoe mensen jou de geheim dat mensen had gehouden. Heel veel zorgen en verdriet voor een weeskelperson. Een weeskelperson is nou gepakt en een eind is hier voor deze weeskelperson, omdat het is niet de eerste of tweede keer dat een weeskelperson had some sort of fraud of corruptie gedaan en deze weeskelperson is gepakt. Ik kreeg reisdocumenten is nou gekend van wekens door mensen recognize hoe deze kreeg een reisdocument had gekregen om dus het is een situatie waar zoveel informatie is nou boven water gekomen dat mens recognize dat ik kreeg have iets gedaan dat was niet door de boek. Some sort of geheim over iets mee te maken met een rijbewijs. Nou, ik kan crave dat work in a auto dealership. Ik kan crave dat is een monteur. Ik kan crave dat work bij weet je, iets mee te maken met auto. And some sort of a problem. Some sort of a geheim. Misschien je partner heeft de auto een schade op de auto en niks aan jou vertelt. Misschien je kinderen heeft de auto geleend en hebben schade op de auto, niks aan verteld. Dus wees voorzichtig daar in deze week. Want je komt altijd some sort of a schade en some sort of a geheim. Maar mens komt achter iets van een kreef en some sort of a geheim met some sort of a reisdocument of documentatie, oké? Informatie. De waterman is hier en de waterman heeft informatie over een weeskal en een ram. Dus het is zo, het is een weeskal en een ram co-create and create some sort of problemen voor jullie op de workfloor en jullie komen daarachter. Een heleboel van jullie hebben problemen met je goederen in Nederlands importeren of naar de buitenlands exporteren. Some sort of a problemen is daar. Oké, sommige van jullie misschien hebben mensen dat zitten je goederen te beschadigen, heleboel beschadigen van je goederen. Dus heel veel problemen voor jullie Schorpioenetje vrouw, oké? Dus Schorpioenetje vrouw en man, zakenman, hebben problemen. Grote problemen in deze week met zaken, goederen.
product en dat soort van dingen. Daar is de centraal energie. Het gaat over werk, het gaat over je ondernemen, het gaat over zakelijk, oké? En mensen nou recognize wat een weeskal heeft gedaan. Een weeskal zakenman kunnen worden gepakt voor de importeer, exporteer van goederen. Dat is niet van toepassing. Jullie weten wat ik bedoel, oké? Dus ik ken problemen bij vliegveld, havens, waar jullie komen achter dat soms soort van goederen dat worden importeerd. En zoiets als jullie krijgen een tip. Dus ambtenaar, politie, douanes en politie, douanes en vroegweven mensen dat is veiligheid mensen op de water. Je krijgt soms soort van tip in de week dat daar is iets dat is geïmporteerd in Nederland. Dat is niet boven water, oké? Dus je gaat opruimen van soms soort van goederen. Dus ik zie, het is zeer, zeer druk voor deze mensen, oké? Ik kan het niet, de naam even niet bijkomen. Is het vroeg, dus dat is politie dat werkt op water, oké? Oké, het wordt even druk, omdat ik zie de haven en ik zie water. Maar is politie die werkt aan de haven in de boot. Die hebben een ondernaam, vroegmeester of zo. Dat het wordt druk, omdat drugs, en dat zeg ik wil niet zeggen wat het is op weg naar Nederland. En die komt aan in Nederland volgende week. En die moeten inscheppen voordat het wordt op straat belanden. Oké? Dus, dames en heren, ik ben niet connect met die mensen. Dus neem me niet. Ik ben gewoon, ik krijg informatie binnen. Dus alsjeblieft. Maar ik zie dat zoiets is, en is water. Er is water, er is de haven. Daar is de vliegveld. Dus is zoiets als een deel gaat via de vliegveld en een deel gaat door via water, oké? Ik ken niemand, jullie controleren mijn telefoon, ik weet niet. Ik krijg de boodschap voor jullie. Dus buitenlandse mensen worden gepakt hiervoor. Een weefsel, en ik weet niet wie deze weefsel is. Als deze weefsel op de vaat, als de vaat wordt vanuit het buitenland naar een weefsel in Nederland of vice versa, oké? Maar hier zie je in de weekend dat een weefsel, weet je, een weefsel is nou on the hedge, zeg maar zo, van wekens door dat. Als de goederen, zeg maar woensdag is gepakt, omdat je recognize, het heeft iets mee te maken met de boot en het goederen, product, import, export. Daar is de situatie met de haven, de lighthouse, de toren. En dit is wat ik zeg, dames en heren. Als je luistert naar mij voor heel lange tijd, je moet echt kijken, oké? Dus is een situatie waar informatie hier iets komt via de haven, producten, dat moet hier niet zijn, oké? Dus whoever je dat opvatte, oké? En degene die heb het gestuurd vanuit het buitenland, nou, is een beetje aan het, weet je, maar alsjeblieft,
pak ik op voor dat. Dus daar is heel veel geheim over iets. Import, export van iets. Heel veel. Iets dat gebeurt. Want ik zie direct aan de afbegat van een ramman. En deze ramman en deze weeskal. Oké. En afbegat in het buitenland of iets gedaan dat was niet door de boek. Een eind komt voor deze persoon. Het hoeft niet per se een advocaat. Het kan ik kan, weet je, zoiets als medewerker van ambassade, dat is bevestiging in Nederlands, maar van een ander land. Dus het is zoiets als een ambassade, mensen in dat werken in een ambassade. There is some sort of data informatie verwissel of zo, oké? Alright, this is echt stuff. Maar wees voorzichtig daar en pas op. Ik weet niet als jullie weten wat een bos is. Een bos is dat je krijgt wat informatie om te weten dat iets komt binnen. Dat is niet op de naam te aanvaarden van product. En het is in de haven. Ik kom in de haven, oké? Oké, en het is goederen, product, is niet mensen. Ken ook mensen ook, omdat die kan mensen in een crate en dingen ingepakt. En sturen ze ook, weet je. Dus, ja, en dat gaat via de wegen. Dus, let maar op. Let maar op. Namaste.